wat fijns brengen. Zo is dat. Ja. Ja, ik hoop natuurlijk dat vooral voor de bewoners hier, maar ook voor iedereen die er werkt trouwens, Ja. ja, dat dit een heel mooi cadeau is om zeg maar de geschiedenis en het heden op een hele mooie manier te beleven. En ik hoop dat heel veel bewoners van de Berendonck vandaag, morgen, toekomstige bewoners heel veel plezier eraan gaan beleven. Nou, dat is de tafel. En wij zullen hem zeker fijn gaan gebruiken de komende weken. En als extra aanvulling op ons huidige activiteitenaanbod is dit een mooi stukje kunst of cultuur wat we de bewoners kunnen aanbieden nu in deze tijd. En dat is ook een stukje afleiding en een stukje plezier en troost wat we hun in deze moeilijke tijd toch extra kunnen bieden. Dus wij zijn daar heel blij mee. Ja, ik zou zeggen welkom in het Limburgs Museum. Ook al zitten we nog steeds in de Berendonck. Dat is een tafel, eigenlijk een soort digitale televisie. En, waar een aantal onderwerpen die in het Limburgs Museum te zien zijn op naar voren komen via grote plaatjes. En die kunnen de bewoners aantikken. En dan komt één plaatje naar voren. En van daaruit gaan we eigenlijk een gesprek met de bewoners aan. En in dat plaatje zitten eigenlijk ook wat vraagtekens en daar kunnen bewoners op klikken en dan komen er allerlei vragen naar voren over het plaatje. Het onvergetelijke Limburgs Museumprogramma, daar zijn we met als Limburgs Museum heel erg trots op. Want dat is precies wat we willen zijn als Limburgs Museum. We zijn een museum voor alle Limburgers. Dus ook voor Limburgers die niet meer naar het museum zelf kunnen komen. Daar gaan we graag bij op bezoek. Ik heb van de Smelie wil zien. Ja, ja. Wat ga je Lies? Wat ga je erin kiezen? Die. Die. Nou, daar komt ze her. Die heeft een toeren. Goed. Kijk, ik zal ze even aan allemaal laten zien, maar ik kan ze ook draaien. Dit is een hele fijne televisie, dat zie je wel. Een dikke boerin, hè? Nou, het is sowieso belangrijk om je cultuur te delen. Of je nou jong bent of oud, maar zeker ook voor oudere mensen. En zeker mensen die bijvoorbeeld echt of meer dementerend zijn, is het geheugen naar wat langer geleden goed aanwezig. En bij sommigen tenminste. En dat is mooi als je dat kunt prikkelen en elke mens een moment van plezier geven. Dat is de moeite waard. Ja, het levert zeker hele mooie momenten op voor de bewoners. Een stukje herkenning, vertrouwdheid. Ja, gewoon hele leuke gespreksonderwerpen krijg je samen met de bewoners. En van het een spring je ook weer op het ander. Dus ja, een uurtje is zo voorbij als je met deze tafel aan het werk bent. We willen graag eigenlijk met de fysieke tafel, zoals die vandaag overhandigd aan de Berendonck, op pad door heel Limburg met onze rondleiders. Zodat we met elkaar het gesprek aan kunnen gaan om die vroege herinneringen weer boven te halen. En dat kan natuurlijk via een digitaal kanaal, maar het gaat natuurlijk in het leven altijd over menselijk contact, menselijke interactie. En dat is wat we willen bereiken met die fysieke tafels, met een rondleider van het Limburgs Museum door heel Limburg.